Welcome, dames and heren. Oh, Santa Claus. Ophuichus, there are mean. Uh, daar zijn mensen dat ik snap niet dat ze vanzelf niet recognizen dat ze zijn een beetje off. Now, there is a boodschap dat is een brief dat ik moet aan Ophuichus man geven. There's an obvious man that is in a relatie met een waterman of tweelingvrouw. Deze waterman of tweelingvrouw was getrouwd met een stier. En deze stier werkt in some sort of overheid institution access data en informatie van mensen. Now, je heeft in de beginning van deze relatie, dus samen, want je woont in je eigen huis, deze vrouw wil pray dat je koopt een huis met ze. En deze vrouw had 2 kinderen. Nou, deze vrouw zit nog steeds met haar ex-man. Deze vrouw en haar ex-man maken een plan om je ex-wife en haar family chaos te creëren. Deze stierman heeft access data en informatie van je ex-man en je ex-vrouw en haar family. Nou, je wordt sick. Plotseling word je sick. Niemand snapt dat. Je zit om te denken, ja, het is een family ziekte. Laatste nou, de vrouw dat je bent in de relatie met, samen met haar ex-man, die heeft nog steeds een affair, create the sickness voor jou. En de reden waarom is dat jij, die wil je uit de weg, zodra alles wat je hebt, je rijkdom komt naar haar en haar kind. Nou, ik ga je even iets adviseren. Vanaf nou, Ophuichus, je gaat een laatst leven wil even gaan opzetten voor jezelf. Gaat naar een notaris en zorgen dat je familie krijgt alle cent. De vrouw is mentally disturbed. Dames en heren, er is niks dat ik kan... ik kan niet tegen onrechtvaardig, oké? Deze man is zo hardig. De man is gewoon, hij focust op zijn werk, ze doet alles voor zijn familie. En deze vrouw, ik weet het niet, deze vrouw heeft echt help nodig, weet je? En de man is sick en ze hebben een affair met haar ex-man nog steeds. En ik denk, mevrouw, je gaat die man, ex-vrouw even leven en haar kinderen. En de situatie is dat deze vrouw recognized en ze heeft jullie Ophuichus man gewaarschuwd. Je kan niet met een volwassen vrouw hebben en de volwassen vrouw gaat je telefoon en je ex-vrouw number gaan even een tekst sturen dat je kan je ex-vrouw niet zien. Oké? Dan je recognize dat deze persoon is mentally disturbed. Oké? Dames en heren, this is it. Als jij moet constantly in je partners telefoon hebben om te controleren de relatie of je partners telefoon, het is ongezond. Oké? Dat betekent dat dit is geen gezond relatie. Oké? Het is tijd voor je te beslissen als je gaat alleen of je gaat op zoek naar de persoon. Omdat dat betekent, als jij bent getrouwd met iemand, deze persoon, je hebt geen macht over de persoon. Oké? Mensen snappen dat niet, omdat mensen denken dat, oh, is mijn man. Dat is mijn man. Oké? Mijn man. Nee, het is niet een man. Het is iemand dat je bent getrouwd met. Het is een vrouw dat je bent getrouwd met. Oké? En mensen zeggen mevrouw, mijn man. Dames en heren, getrouwd met iemand samen is dat je wil een leven opbouwen en je wil stability in je leven. Maar je bent geen eigenaar van dat persoon. Oké? Dus wanneer we zijn op een verstand van waarom we contract tekenen met mensen, de enige persoon dat jij hebt wat contract
geteken en gehouden over, is je kinderen. Als je bent een vrouw of als je bent een man, dat gaven kinderen en steun om in deze wereld. Dus die mensen die allemaal, oh mijn man en mijn vrouw en het man en vrouw, je hebt geen eikel. Is niet voor jou. Oké? De enige persoon dat is voor jou is jezelf en je kinderen. Maar als je denkt dat je bent in een relatie en dat is mijn man, nee, je hebt geen macht over de persoon. En als we bekijken het van deze manier, dan ga je niet stressed out, ga je niet jaloers. Je recognize dat, hey, ik heb deze persoon gekozen, als deze persoon heeft mij gekozen, dan hoef ik geen zorgen te maken. Het is makkelijk als dat, dames en heren. Oké, dus als je moet zoveel macht over een andere persoon hebben, dat betekent dat je hebt geen vertrouwen in jezelf, je hebt geen vertrouwen in de relatie en je hebt geen vertrouwen in dat persoon. Oké, we gaan even door. Dus dat was de boodschap voor een man. Dat deze vrouw zit je echt jouw teken, weet je, het is al voor de geld. En ik bedoel, Jezus Christus, niet voor mij. Eerste week, jullie Ophuichus brengen een eind naar een ram, Leo boodschap de koppel. Deze koppel create chaos, ruin voor een groep van mensen dat aarde samen jouw teken werken. Een resolutie komt en mensen krijgen inzicht en recognize wat is gebeurd. Tweede week, een stiervrouw creëert some sort of an illusion om te zeggen, een scorpion kind is voor haar, mensen recognize het is niet waar. Heel veel van jullie mannen gaat je bezetting even beschermd door some sort of a contractual overeenkomst om te zetten als je overlijdt, wat moet er gebeuren met je bezetting. Omdat sommige van jullie recognize dat je bent in een relatie met iemand en het gaat over bezetting. En ik zie dat je gaat zorgen dat je familie krijgt je bezetting. Emotional situatie, omdat sommige van jullie komen achter een issue en een probleem op de workfloor of een issue en een probleem met iemand dat is je ex of je moeder of zo, dat je partner nou heeft iets mee te maken met de problematische situatie dat deze persoon is terug in gekomen. Een standbook person gaat zorgen dat een problematische situatie wordt opgelost omdat mensen recognize dat een tweeling en zijn moeder, dat is een stier, formuleer some sort of a plan en create heel veel chaos. Dus heel veel van jullie is zoals je stand op voor jezelf. Als we gaan naar de derde week is wanneer de season van Jupiter komt binnen. De eerste en de tweede week was de week van Pluto. En Pluto is zoiets als beëindiging. Beëindig. Oké? Omdat Pluto recognized dat er zijn relatiesituaties dat moeten beëindigd worden. Oké? Dus als we bekijken, some sort of a goed succes komt voor jullie Ophuichus en een standbook, omdat jullie Ophuichus en een standbook was misbruik door een wrong person en een oplossing en een balanceer komt voor jullie. Mensen nou krijgen een inzicht en recognize hoe zeer deceptive, dus dit is de eerste huis, dus eerste huis heeft iets mee te maken met een ram en wat een ram heeft gedaan tegen jullie Ophuichus en een standbook person. Dus jullie Ophuichus gaat even deceptiveness samenwerken om een problematische situatie tot het einde te brengen. Communicatie over je gezondheid klopt er. Kom op, sommige van jullie Ophuichus moeten heel veel geld gaan betalen. Some sort of medicine problematische situatie komt op waar ik zie dat jullie Ophuichus recognize dat meer operatie of meer medicine help is nodig voor je situatie. Heel veel van jullie wordt succesvol en overkomt een problematische situatie. Ondernemerschap is daar. Sommige van jullie wil terug gaan werken. Sommige van jullie wil gaan voor jezelf werken. Maar sommige van jullie denken over
loondienst, dat soort van ding. Dus sommigen van jullie is heen en weer even na te denken, wat is beter, loondienst of terug te gaan voor jezelf, oké? Mensen nou recognize dat Esther vrouw en haar kinderen niet de waarheid gesproken. Corporation Institution recognize dat Esther vrouw zegt dat Scorpion was haar kind en die recognize dat deze steervrouw zit geld te nemen van belasting en recognize dat het kind is niet van haar. Heel veel van jullie Ophuichus gaat je bezetten even some sort of notarial je bezetting even vastleggen, zodat als wat gebeurt bij jou, especially Ophuichus dat is ziek, ik zie dat je gaat some sort of notarial contractual overeenkomst om te zorgen dat je familie krijgt, je eigen familie, zoiets als je nichtje, neven en zo, krijg je bezetting en niet je familie dat je deelt nou. Heel veel communicatie is nou boven water gekomen en jullie Ophuichus recognize dat je ex-vrouw en haar kind problemen is gekost door je bestaande vrouw en haar ex-man. Oké? Dus jullie Ophuichus komen achter wat je partner en haar man, haar ex-man, heeft gedaan tegen je ex-vrouw en haar kind. Oké? Communicatie is clear and a huge success is here omdat jullie Ophuichus now recognize a young stand-up person help te laten zien dat de tweeling sprak de waarheid niet. En je krijgt help omdat deze person stond stevig in zijn schoenen en laten zien dat de tweeling was niet eerlijk. Mensen nou recognize en ga even achter kijken waar zoveel help komt binnen. En ik zie dat jullie Ophuichus gaat een stand-up person helpen uit some sort of legal issues, omdat je recognize dat je vrouw of je partner tegenwoordig of nu have deze person in de issue gedaan. Jullie Ophuichus can recognize that your partner have an affair. Your partner nog steeds have an affair with our ex. And your partner and haar ex zit nog steeds chaos te manipuleren. And your partner and haar ex and haar ex recognize it's so as die wil je out the picture. And as jullie Ophuichus overlijden, je partner en haar ex is om te verdienen heel veel rijkdom van jou. En ik zie dat jullie Ophuichus gaan besluiten met je familie of alleen om je bezetting even te vastleggen dat het gaat naar je eigen familie. Toedeledokie! Dames en heren, je wil niet weten, en ik kan het niet snappen, misschien ben ik raar, maar als ik zeg, ik ben geen earthling, oké? Dames en heren, als je dood bent, je bent dood. Dus wat mensen zitten vechten voor, je neemt het niet mee, omdat je bent dood. Je bent in een doosje en je lag op je rug en je wordt gecremeerd of je wordt 6 feet onder de grond. Dus als jij wil iemand doodgaan om iemand asset te krijgen, wat voor mensen ben je? Je bent een monster. Hoe kan jij leven met iemand en wachten gewoon om de persoon over te leiden, zodra jij kan de persoon hard working verdiensten even gaan vernietigen. En mensen, jullie Ophuichus gaan recognize dat je ex is nog steeds bezig met zijn ex. En heel veel van jullie Ophuichus gaan denken, wat voor mensen zijn deze? En is een situatie waar Ophuichus, je bent de genezer van de planeet. Jullie Ophuichus zijn beschermd door een onder frequentie van 9 dimension frequency. Dat betekent dat jullie Ophuichus, je bent de gever en de nemer van de stroom van onze leven. Dus je kan nemen een leven, je kan nemen de leven van iemand en je kan geven genezing aan iemand. En dit is een situatie waar, jullie Ophuichus gaan recognize, oh,
weet je, mijn ex was niet zo. Mijn ex was niet gebaseerd op geld, financiële situatie. Ja, omdat als mensen is geboren in geld, deze mensen gaan niet keihard voor geld, omdat ze zijn geboren daarin en ze is getraind dat je kan niet wachten op iemand anders, maar je moet voor jezelf uitgaan. En jullie Ophuichus kaart recognize dat er is heel veel geld, heel veel mensen dat is gefocuseerd om wat anderen hebben in plaats van te creëren dat hetzelfde. Dus jullie Ophuichus gaat nou zien. Dus mensen nou recognize dat een tweelingvrouw sprak de waarheid niet. Een tweelingman nou recognize dat zijn kreefvrouw sprak de waarheid niet. Een kreefvrouw recognize dat haar tweelingman sprak de waarheid niet. En heel veel inzicht en onderzoek is geplaatst en recognize hoeveel communicatie, documentatie, data dat een kreef en een tweeling hebben. En mensen recognize dat alle de informatie komt van een tweelingman computer. Dus het is een situatie dat de tweelingman is met in contact gekomen met een kreef. Een kreef is een buitenlandse kreef en hebben some sort of a criminal network. Deze kreef wil alle die criminal mensen in Nederland trekken komen, copy data en informatie van jullie Ophuichus en je vrouw en je ex-vrouw en dat soort dingen, omdat jullie waren vrienden onder elkaar. En deze kreef samen met een tweeling mastermind een plan om te creëren some sort of an illusion voor iemand anders dat is hier al is geweest. En mensen komen daarachter, Jezus. Dus mensen nou recognize dat een scorpion person sprak de waarheid niet. Een scorpion person gaf data en informatie op. Een scorpion person ging data en informatie ophalen, gaf het aan een crave person. En mensen recognize de leugens en dat deze scorpion person was degene dat access data en informatie gaf het aan een crave. Oeh, show. Dus de geheim van een vis en een boodschatter is nou uit. Ik weet niet wie deze vis en deze boodschatter is, maar mensen nou recognize de oneerlijkheid van een vis en een boodschatter person en hoe die collaboreren om iets te doen. Dat was niet boven de water. Nou, obvious als je recognize dat deze vis en deze boodschatter person is niet goed bezig. En jullie obvious komen daarachter. Dus een eind voor Abraham en Elia die recognize hoeveel geld deze mensen hebben genomen. Jullie Ophuichus staan stevig in je schoenen en zegt nee, ik wil de geld terug. Of ik wil, dit kan niet vanwege doordat mijn informatie, mijn data is verbruikt door valsheid van Abraham en Elia. Dat ik ben niet van bekend en is niet mijn familieleden. En een corporation gaat nou recognize en achterkomen hoe een maag is aan zoveel geld gekomen. En hoe een maag creëert some sort of a chaos en emotional instability voor andere mensen. Dus een corporation gaat nou de waarheid over een steerman en een maag en recognize wat de steerman en een maag zat te doen. En hoe ze creëert heel veel emotional instability voor andere mensen en zijn familie. Dus een huge successful moment van wegens dat Steenbok, dus is Mars in Capricorn, Steenbok person gaat nou laten zien hoe een tweeling is aan heel veel informatie gekomen. Omdat mensen nou recognize dat deze dat een tweeling have access data en informatie dat was niet van ze en dat het krijgen van iemand anders. En daar komt het achter. Family issues come up. Mensen recognize dat een scorpion had data en informatie gegeven aan een crave. Dat was niet van toepassing. Een scorpion is nou in heel veel problemen. Some sort of data communicatie van een crave. Mensen recognize dat een crave en een tweeling sprak de waarheid niet. En het komt allemaal uit. Dus in de eerste week, jullie Ophuichus, hou vast. Je wil niet jezelf open op naar een situatie, een persoon of een issue dat is aan. It's zoiets als je houdt afstand. Je beschermt jezelf
from een groep of mensen of from een situatie dat je voelt is niet goed, is dat mensen is niet goed bezig. De tweede week, de tweede week komen jullie achter dingen dat je dacht, damn, oké. Dus de tweede week leven op heel veel informatie waarom iemand gaat door zoveel problemen en je komt achter wie zat daarachter. En jullie Ophuichus gaat recognize de stierman en je partner, dat is de waterman weeskol of zij creëert heel veel chaos. Dus dit is de waterman weeskol of tweelingvrouw en een stierman creëert confusion, chaos. Als jullie Ophuichus is een beetje confused in de derde week, jullie Ophuichus gaat achterkomen dat je partner is nog steeds met de ex en die creëert chaos voor jou zodra je je weg kwijt, oké? Maar Ophuichus, daar is iemand die beschermt je. Dus maak hier geen zorgen, omdat eind van de maand je gaat recognize dat whatever the plan was, het gaat niet door. Oké? En mensen kan dingen plannen, maar als de universe is van op de hoogte, dat was niet de plan voor that person, dat was niet de plan voor jou, jij. En this is waarom mensen creëren confusion en maskman en conspiracy. Omdat ze recognize dat is de enige manier. Sommige mensen zijn gewoon niet eerlijk. Sommige mensen weten niet wat is eerlijkheid. En het is wat het is, dames en heren. En heel veel mensen gaan zeggen, ja, maar mensen... Sommige mensen... en this is wat ik leer mensen. Starseed... kristalkinderen, regenboogkinderen, die zijn niet van de aarde. De aarde is karma, oké? En de aarde is waar mensen creëren karma en die gaat aan de karma wheel en je gaat dood. En dan je komt in een bargain center waar die zegt, luister nou, als je komt met mij, ik kan je volgende leven word je rijk en dit en dit en dat. En heel veel mensen kiezen voor dat. Omdat het gaat, de aarde en de situatie aan de harde, het gaat over geld, geld, geld. Oké? Nou, dat is niet de reden waarom we zijn hier. En dat is waarom veel mensen zeggen, je vergeet wat je komt in deze leven om te doen. Te clear je karma. Maar mensen moeten snappen, 4 dimension en de 3 dimension. Omdat we zijn allemaal geboren in de 3 dimension. Iedereen dat is op de harde is eigenlijk geboren in de 3 dimension. De 3 dimension en wat mensen snappen niet is dat de aarde is niet de enige harde. Het is één aarde, maar er is dimension over dimension over dimension over dimension over dimension over dimension. Mensen snappen dat niet. Nou, hoe leg je dat uit? Omdat je gaat denken, hoe kan dat? En zo is het mensen die gingen door, oh, the heart is flat. Dames en heren, wake up. De harde is niet flat. En het kan niet flat zijn. Omdat het kan niet floten met zoveel. Het gaat around. Het is een graad van balance. Dus ik zat soms en ik luister naar mensen en ik denk, alrighty, oké. Het is jouw mening, oké. En dit is waarom ik graag dingen niet af, omdat iedereen heeft zijn mening. Iedereen, er is wijsheid te alle onzin. Dat mensen zeggen. Maar dames en heren, je moet realiseren, we zijn geboren in de 3 dimension. De 3 dimension is opgebouwd om geld, rijkdom. Oké, dus je bent geboren, die vertelt je, oh, je moet studeren naar een good school, dan je gaat trouwen en je gaat je carrière bouwen, of je gaat je carrière bouwen en dan ga je trouwen. Maar dat is het niet eigenlijk, oké? Omdat we zijn geboren met ons eigen gaven, wat we moeten gedaan. En daarom heel veel ook professioneel mensen op een bepaald moment die step vanaf de karmatic wheel. Omdat heel veel ook professioneel mensen zoiets is
accountants of mensen in de financial field, omdat cijfer is maak je zelf wakker, oké? En mensen nou recognize, zoals die wil alles, kijk, Bill Gates, oké? En weet je wat ik niet snap? Dat mensen zijn zo niet van op de hoogte. En weet je, iemand in de kabinet zegt, ja, the world is run by bla bla bla. En iedereen heeft zo de persoon afgekracht. Dat ik denk, leven wij in een land van vrij spraak. Het is iemand van dat positie dat zegt iets. Gaan we even een gesprek hier aan? Gaan we hier over een debat over wat hij heeft gezegd? Maar vraagteken daarbij, maar bam, niet, dat kan niet. En nee, omdat dat laten zien hoe dom een maatschappij of mensen zijn, omdat vraag. En dat is een van de redenen waarom heb ik mijn boeken niet vertalen in Nederlands. Omdat wat de boer niet weet, de buur niet eten. Dames en heren, vraag jezelf af wat die persoon in de kabinet heeft gezegd. En niet bang en niet de manier hoe dat is gegaan. Dan denk ik, hallo, leer om te denken voor jezelf. Kan dat waar zijn? Oké? Maar, en het gaat over dit. Omdat dat persoon is wakker geworden en snapt wat gebeurt achter de veil van illusie. Oké? En ik kan aan jou vertellen dat hij heeft waarheid. Maar dat persoon krijgt nooit een debate om jou uit te leggen wat precies, wat bedoelt hij. Even wijzen, er is een Nederlands vrouw dat heeft het allemaal gezegd en haar video is niet meer te vinden, oké? Dus, dames en heren, vraag jezelf af. Het gaat over de ascension, het gaat over spirituality, het gaat over de merge van 3 dimension naar 4 dimension. Wat is de 4 dimension? De 4 dimension is over te snappen dat je hoeft geen christen en je hoeft niet naar kerk te gaan. Omdat, dames en heren, dat is één ding dat ik ben blij met Nederlands. Jullie hebben op een snel eerder tijd achtergekomen dat de kerk is gebaseerd op leugens. Oké, dus weet je, en dat is het. Daarom Nederlands is full thuis voor mij. Omdat jullie recognize dat kerk was een manier om mensen te maskereren en in mental slavery. Dat is wat je noemt mental slavery. Omdat je vertelt dat iemand moet iedere zondag naar de kerk en 10% van de overeenkomst doorgeven aan de kerk. Waarom? En mensen moeten beginnen om zichzelf te vragen. Je gaat zeggen, ja, maar de delicten in de kerk moeten betalen. We schoonmaken voor de kerk en zo. Het is een kerk toch? Oké. En ik vraag jullie alleen, stel vragen. Oké? Geen vraag is dom. Stel vragen over wat hij heeft gezegd. Er is meer achter the veil of illusie. Wij zijn niet hier. Jij bent niet hier. Jij besloot om deze video te kiezen omdat jij met deze boodschap te krijgen. Oké? Als jij hebt niet deze video gezien, zal dit niet bestaan. Snap je dat? Omdat heel veel mensen snappen niet heel veel dingen. Oké? Dus ik ga nog steeds mijn boek even vertalen. En ik wil voor mezelf het vertalen, omdat de boek heeft zoveel informatie. En dat is waarom, als jullie lezen Engels, je kan de boek nog steeds pick up. Het is
ik denk Kindle uur het aan mensen voor, ik denk 6 maanden. En dat soort of dingen. Dames en heren, de boek is niet, ik verdien niks op de boek. Het is om informatie, om mensen te vertellen dat we wonen in een illusie. Oké? En als je begint vragen te stellen en te bekijken, je recognize that there is, en als mensen niet snappen, there is dimensie, oké, dan snap je dat niet. Als je bekijkt dat er komt binnenkort een nieuwe kopie van deze aarde. En de mensen dat houden van de sex, drugs en rock'n'roll blijven van de oude planet. En een nieuwe planet is daar. NASA al weet het. It's tijd, dames en heren, dat we worden wakker. Sommige mensen willen niet wakker, dat hoeft niet. Oké? Blijven, je blijft gewoon hier even drijven, weet je. En de rest dat wil wakker worden, begin vragen te stellen over alles rond jou, jezelf. Je begint eerst met jezelf en dan je gaat even kijken de bloedlijn. En je gaat vanaf daar en je gaat even kijken. Begin met jezelf. Dus het is voor jullie Ophuichus spiritualiteit. Om de op zoek naar wie je bent. Als de essentie van een persoon dat draagt de ziel in je lichaam. Ik moet gaan. Namaste.